Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er concrete stappen worden gezet na de excuses. Het gaat om de excuses die Nederland eind 2022 heeft aangeboden voor het slavernijverleden. Dat deed de Nederlandse regering en er is toen gezegd dat er nog gewerkt gaat worden achter zaken na de komma. Het is niet excuses punt, het is excuses komma. Nu is duidelijk geworden welke concrete stappen zullen worden genomen. En het gaat onder meer om maatregelen zoals een laagdrempelige subsidieregeling voor maatschappelijke initiatieven. Nazaten van tot slaafgemaakten in zowel Europees als Caribisch Nederland kunnen gratis hun achternaam wijzigen. Er komt extra aandacht voor het tegengaan van discriminatie en racisme. Er wordt geïnvesteerd in cultureel erfgoed en de kennis over de doorwerking van het slavernijverleden wordt vergroot. Dat heeft de Nederlandse regering bekendgemaakt. Daarover hebben ze een voortgangsbrief naar de Tweede